Op zekere dag was Roodkapje naar haar grootmoeder gegaan, die alleen in een huisje in het bos woonde. Onderweg had ze bloempjes gekocht. Terwijl ze zong: zeg Roodkapje, waar ga je heen? Zo alleen, zo alleen. Zeg Roodkapje, waar ga je heen? Zo alleen. Ga naar grootmoeder bloempjes brengen uit het bos. Ga naar grootmoeder bloempjes brengen uit het bos. Toen ze aan de